Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Het is vandaag dinsdag 30 mei en ik wens u welkom bij Extra Journaal. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rijtje gezet. Laten we daarmee beginnen. Na de reclame is er ook nog tijd voor andere zaken. Maar we beginnen natuurlijk met het belangrijkste nieuws dat zich de afgelopen dagen heeft afgespeeld op Curaçao en de omgeving. En een van de punten waar al veel over gediscussieerd is een creditcard voor ministers. Dat is een idee van de minister van Financiën, Javier Silvania. Er is al een landsbesluit over aangenomen. Hij wil dat ministers, als ze naar het buitenland op reis gaan, een creditcard tot hun beschikking krijgen en met een maximum van $25.000. Dat zorgt ervoor dat er minder administratieve rompslomp is. En Silvania was ook met het plan gekomen om niet meer gebruik te maken van reisbureaus. Hij geeft een voorbeeld dat als een minister naar Nederland gaat en een business class ticket koopt via een reisbureau dat meer dan 9.300 gulden kost, terwijl als het online wordt gekocht het 7.000 gulden is. Nog steeds veel geld, maar voor Silvania een manier om te bezuinigen, op de kleintjes te letten. Verder kritiek van Anthony Gaudet. Hoe mooi de plannen ook klinken van Silvania om geld te verminderen, is het idee van de creditcard met een maximum van $25.000 volledig in het verkeerde keelgat geschoten bij de partij CEM. Miguelangelo Lo Martinez zit in het parlement. Zijn medewerker is oud-volleider Anthony Gaudet en die heeft laten weten het onbestaanbaar te vinden in een land waar meer dan 30.000 gepensioneerden 862 gulden per maand krijgen. Bijna 7.000 mensen die onderstand krijgen moeten rondkomen van tussen de 300 en 400 gulden per maand. En mensen die het minimumloon verdienen moeten rondkomen met 1864 gulden per maand. En dat gaat om 12.000 mensen. Hij vindt zo'n creditcard voor ministers onwenselijk en wil dat de regering het plan intrekt. Klusjesman overleden in Blue Bay. Gisteren een heel tragisch ongeluk waarbij een man om het leven gekomen is die op een trap naar boven ging met een ijskast. Hij kwam ten val, de ijskast viel op de man en hij heeft het leven gelaten. Hoe de zaak precies in de steel zit, dat heeft de politie onderzocht. Maar alles lijkt erop dat het om een tragisch ongeval gaat. De naam van de betrokken klusjesman is nog niet bekendgemaakt, maar in ieder geval veel sterkte voor zijn familie. Verbouwing gerecht, nog steeds niet klaar. Het is al meer dan 3 jaar geleden sinds het gemeenschappelijk hof verhuisde van het Wilhelminaplein naar de huidige locatie. En die verbouwing duurt eigenlijk langer dan gepland, maar is nog steeds niet klaar. Gisteren werd bekend dat er nogal wat problemen zijn, onder meer voor wat betreft financiën. Er moeten oplossingen worden gevonden die out of the box zijn, zo werd gisteren gesteld, om op die manier ervoor te zorgen dat het gemeenschappelijk hof weer terug kan keren naar het Wilhelminaplein. Verschillende aanrijdingen, het is bijna dagelijks gebruik, maar op Curaçao vonden gisteren opvallend veel aanrijdingen plaats. Onder meer op de Anassa-weg, waar 2 auto's tegen elkaar aanreden. Dit zorgde vooral voor schade aan de auto's, die bleef relatief beperkt, maar vervelend is het zeker. Daarna op het waaigat een wel heel vervelend ongeluk toen een auto de verkeerde kant van de weg opreed om naar de brug te gaan. Op de waaigat bij Movies reed de auto zeg maar als een spookrijder de brug op. Dat leidde tot een enorme aanrijding met een taxi. 1 persoon moest met spoed naar het ziekenhuis worden gebracht, maar vooral de schade aan de auto's is enorm. Dan bij Parera was er een ongeluk tussen een auto en een kleine vrachtwagen. Die reden tegen elkaar op en dat zorgde voor oponthoud. Omdat het rond het middaguur was, zorgde dat weer voor een hele lange file op de Julianabrug van verkeer afkomstig van Otrobanda. Laten we hopen dat het vandaag rustiger blijft op het verkeer. Veel rook bij vuilverbranding. Veel mensen vroegen zich gisteren af wat er aan de hand was bij Veres. Uiteindelijk werd er vuil verbrand en dat zorgde voor een enorme rookontwikkeling. Ook vanwege de windrichting hadden veel mensen daar last van. Het ging dus niet om een brand waarbij een gebouw of iets dergelijks in de brand was gestoken of gegaan, maar om vuilverbranding.
Elgeline Martis doctoreert bij ICUC. Het was de tweede verdediging van de dissertatie van Elgeline Martis. Zij doet een omvangrijk onderzoek naar een heel interessant onderwerp, namelijk geweld op de werkvloer, work-related violence in Curaçao, a history of violence in the Caribbean, waarbij ze teruggaat tot de slavenperiode om te kijken welke invloed dat heeft over een onderwerp dat helaas actueel is, geweld op de werkvloer. Ze is bezig met haar dokter in de business administrations te worden. Dat moet uiteindelijk allemaal goed komen in november van dit jaar. Het is in ieder geval een heel interessant onderwerp. Dit was het belangrijkste nieuws. We gaan over naar de reclame en dan zijn we weer terug bij u. Subway, so meal of the day, teatrobe. Kusaborna nobo, manera barbecue chicken en shawarma chicken. Ko umbleki di minute mee. I waffle fries, bo meal of the day, ta mas mio con nunca. Anto si minute mee nota bocos, bo por cambiar por iced tea of limonada. Pabo sa kiko ta a meal of the day, subi subway.cd. Subway, trae maneboke. En dan gaan we naar het Interparlementair Koninkrijksoverleg. Deze week begint dat in Den Haag en het duurt van donderdag 1 juni tot en met 5 juni. En dat is op een maandag. Zoals bekend bij het IPCO gaan delegaties van parlementen van Nederland, Curaçao, Aruba en Sint Maarten in overleg met elkaar. En deze keer zal er onder meer gesproken worden over klimaatverandering, onderwijs en dan vooral de problemen die Caribische studenten in Nederland ondervinden, de aanstaande Koninkrijksconferentie, databeveiliging binnen het Koninkrijk en doorwerking en verwerking kolonialisme en slavernijverleden. De Curaçaose delegatie bezoekt vandaag de Haagse Hogeschool. Het wordt ook gehouden in Den Haag, het IPCO. En morgen is er een vooroverleg plaats met de delegaties van Aruba en Sint Maarten om maar zo goed mogelijk voorbereid te zijn op de IPCO die dus op 1 juni van start gaat. We zullen u er de komende week meer over melden. Dan gaan we naar een heel ander onderwerp. Dan gaan we naar CASHA. Dat is de organisatie die accommodaties in het toerismesector vertegenwoordigt. Ik moet even het juiste papiertje erbij houden. CASHA is de organisatie die accommodaties vertegenwoordigt, maar bijvoorbeeld ook autoverhuurbedrijven. Zij hebben donderdag 1 juni een mini-holiday fair bij Landhuis Chobolobo. We spraken daarover met Saskia Ost. Wij hebben allemaal leden die komen met flyers, met wat ze aanbieden. We hebben safari trucks buiten staan waar je foto's mee kunt nemen. Mensen komen laten zien wat je kunt doen op het eiland. Als je nog niet zeker weet wat je deze vakantie gaat doen of je denkt ik wil ook nog ergens anders verblijven, kan je dat allemaal komen regelen bij ons. En wanneer is het? Op 1 juni bij Landhuis Chobolobo van 6 tot 9 uur. Het is gewoon voor iedereen toegankelijk? Het is voor iedereen gratis en je krijgt een lekker drankje. Ja, wat wil je nog meer? Want er gebeurt heel veel op toeristisch gebied dat mensen niet allemaal weten natuurlijk, hè? Zeker, er gebeurt heel veel. Er zijn ook zoveel bedrijven die superleuk aanbieden, maar die je niet meteen vindt. Nee. Omdat ze zo persoonlijk zijn, willen ze ervoor zorgen dat ze klein blijven en kleine groepen de attracties kunnen aanbieden. Dus daarom is het wat moeilijker om ze te vinden. En juist bij deze markt zorgen wij ervoor dat jij weet wat er allemaal te doen is. Moeilijker te vinden, maar wij kunnen ze vinden aanstaande donderdag bij Chobolobo. Inderdaad, ja. Dankjewel. Curaçao wordt veel gesport en er wordt steeds meer geïnvesteerd in trainingen. Vanaf vandaag vindt er een 2 weken durende Cura Fight Camp plaats. Dat is een kamp voor jongeren en volwassenen die bezig zijn met judo, boksen, kickboksen, MMA en Brazilian Jiu-Jitsu. Dat gebeurt bij Profit. En de eigenaar van Profit, Rob Gugolski, legt uit wat dat Cura Fight Camp precies inhoudt. Volgens mij het eerste kamp op Curaçao, het Fight Camp. En de bedoeling is om daar kinderen en volwassenen 2 weken lang in judo, jiu-jitsu, boksen, kickboksen, MMA te laten meedoen aan dit kamp. En aan het einde hebben we dan ook nog eens een keer een gala. Dus 2 weken lang voor kinderen, volwassenen, iedereen om zich echt in deze verschillende sporten verder te verbeteren. En hoe gaat het kamp er verder uitzien? Het gaat er komt een speciale gast naar het eiland. Dat is Wim de Putter uit België. Zeer op hoog niveau
jiu-jitsu gedaan, MMA gedaan, goed record. Hij is heel populair in zijn seminars. Het was niet makkelijk om te krijgen. We hebben hem nu voor 9 dagen hierheen gehaald. Hij gaat eigenlijk zeg maar elke dag de les hier begeleiden. Maar daarbij komt ook nog van alles langs. Er komt een Europees, zeg maar een judoka op hoog Europees niveau. Die komt langs voor een seminar. Ik heb op een zaterdag heb ik zelfs alle judoka's van het eiland met zwarte band uitgenodigd. Waar de judobond van Curaçao zelf ook aanwezig is. En het wordt echt een hele mooie dag ook. Ja, er gebeurt van alles. Dus er gebeurt van alles en het is allemaal voor de sport. En het is allemaal om de sport op Curaçao te verbeteren. Allemaal om de sport op Curaçao te verbeteren. Om weer te kijken dat we naar een iets hoger niveau kunnen gaan. Dus ja. Je bent zelf al meer dan 30 jaar bezig. Ga je ook nog naar een hoger niveau door dit kamp of niet? Nou ja, ik ben nu zelf weer, wat is het, alweer 6 jaar bezig met jiu-jitsu. Een nieuwe passie van me. En dat gaat inderdaad leuk. En dat is, ja, ik probeer ook mijn eigen te verbeteren elke dag weer. En doe er uw voordeel mee. Meer informatie over het Cura Fight Camp kunt u vinden op de sociale media van Profit Health and Martial Arts. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. We hebben u het belangrijkste nieuws op een rijtje gezet en zullen dat morgen weer doen. Ik hoop u dan weer te zien. Voor vandaag een hele prettige dag. Het allerbeste. Tot ziens. Tot morgen. Dag.